29e fietsvierdaagse van start. Fanclub Wout Poels naar Parijs. Het is vandaag 23 juli, dit is het Pelemaasjournaal. Vanochtend werd het startschot gegeven voor de 29e fietsvierdaagse. 3 jonge topsporters gaven de opening extra glans. Iets na 9 vertrokken de eerste fietsers vanaf de parkeerplaats bij sporthal De Wetteling. De burgemeester en wethouders verzorgden het startschot. Even daarvoor hingen Meerte Moraes, Kimberly Schoffleer en Mike Teunissen een zilveren ster boven de start en finish. Voorzitter Jan Kreuts denkt dat deze editie anders is dan voorgaande jaren. Normaal gesproken zou het wel een beetje hetzelfde zijn, maar het is toch wel iets anders. Het is weer erg warm, het wordt vandaag 33 graden. En dan begint een beetje paniek. Dat wordt vaak opgedrongen door andere mensen van ja, je moet daar en daar aan denken, maar we hebben onze maatregelen getroffen, dus het komt goed. Mensen hebben een eigen verantwoording, hebben gewoon voldoende spullen bij. Ik heb links en rechts wat geïnformeerd, maar voldoende water en voorzieningen getroffen in smeer en zo, dus ik denk dat het allemaal goed komt. De organisatie gaat uit van 2500 deelnemers. De voortekenen zijn goed. Voorgaande jaren deden ruim 3000 fietsers mee. De hitte heeft invloed op het aantal dagjesmensen, denkt de voorzitter. De leiding heeft maatregelen getroffen voor het warme weer. We hebben sowieso bij alle controleposten erop aangedrongen dat de mensen gewoon zo massaal water kunnen pakken als ze het willen. En onderweg hebben we nog een tractatiepost. Dus we hebben de Rode Kruis hebben we op scherp staan. Die zijn altijd heel alert natuurlijk, maar nu nog extra dit jaar. We hebben dat extra voorzieningen daarvoor getroffen. Dus we hopen dat dat allemaal voldoende is. En de eigen verantwoordelijkheid van de mensen, daar wil ik nog de nadruk op leggen, is wel heel erg groot, moet ik zeggen. Niet dat we alles af willen schuiven, maar ja, we hebben alle vertrouwen in dat het goed afloopt. De deelnemers komen uit het hele land. Zij hebben alle hun eigen manier waarop ze zich voorbereiden op de zomerse omstandigheden. Het is eigenlijk veel oefenen en veel fietsen, luchtig aankleden en van tijd tot tijd regelmatig stoppen. Dat is eigenlijk het beste. Helemaal ingesmeerd, we hebben water, we hebben een kapje op de kop. Ja, het is nou warmer. Het is nou echt niet zo prettig. Maar ja, fietsen doe ook veel. ja, dat doe ik inderdaad. Dus dat scheelt ook veel. En genoeg water in de fietstassen? Ja, heb ik ook. Limonade. Traditiegetrouw is er een camping tegenover de start. De 40 plaatsen bij de atletiekvereniging zijn vergeven. Voorzitter Kreuts merkt verschillen met voorgaande jaren. Dit jaar zijn er opvallend veel Belgen bij. We hebben nu ook heel veel nieuwe mensen. We hebben anders heel veel mensen die jaarlijks terugkomen. En ik hoorde gestaan dat ongeveer de helft echt nieuw is. Dus dat is toch een teken van, die mensen hebben ergens informatie gekregen van de Venray. Daar moet je eens een keer gaan fietsen. En dat is gewoon de beste reclame. Terwijl de 29e editie wordt verreden, is de organisatie al bezig met het jubileumnummer van volgend jaar. We zijn nu al de laatste maanden al een beetje een denken aan het volgend jaar. Wat willen we volgend jaar gaan doen? 30 is toch een heel leuk getal. Hè? Dus toch, als je ziet dat wij in het beginstadium in Venray werd ons door de negatieve mensen een beetje van ja, dat heeft toch geen kans van slagen. Daar praat ik over 29 jaar terug. Die zeiden ja, er wordt toch niks fietsvierdaagse. In Venray was het gewoon moeilijk opstart van een evenement. Wij hebben toch laten zien dat we geslaagd zijn. Nou, en dan 30 keer, dat vinden we toch uniek. Dus daar gaan we iets extra van maken. Afgelopen zondag reden er 2 bussen vol Wout Poels fans naar Parijs om de laatste etappe van de Ronde van Frankrijk te zien. De leden van de fanclub zagen de renner als 28e in het klassement eindigen. Om 9 uur 's ochtends vertrokken 2 touringcars vanaf het dorpsplein in Blitterswijk. In de thuishonk van de fanclub, Café de Zwart, verzamelden zich dorpsgenoten, familieleden en andere fans. Voorzitter Jos Waals is in zijn nopjes. Het wordt heel spannend. We zijn met 120 man vanuit Blitterswijk vanochtend in 2 bussen vol naar Parijs vertrokken. Om Wout Poels binnen te halen. Die heeft een geweldige Tour de France gereden. 28e is hij. Heel stabiel. En zeker na dat hele moeilijke jaar van vorig jaar. Die Tour uitrijden, dan ben je bij de eerste 30 uur. Alle fans zijn geweldig trots op Wout Poels. We gaan er een groot feest van maken vandaag. Hoe staat het met de fanclub? Wat opvalt zijn het feit dat we hebben natuurlijk een vaste kern uit Blitterswijk. Dat steeds meer mensen uit heel Nederland, zelfs één uit Rusland al, is toegetreden tot de fanclub. Omdat men toch de uitstraling van Wout heel positief waardeert. En ja, daar zijn we trots op. Het is een geweldige promotie
voor de wielersport en een geweldige promotie voor Noord-Limburg dat zo'n man daar zulke grote prestaties levert. Poels moeder Wilhelmien bekeek de finish zichtbaar trots. In Parijs voegden zij en haar zoons zich bij de leden van de fanclub. Met de valpartij van vorig jaar vers in het geheugen beleefde de moeder van de renner de Tour wisselend. Nou, spannend. Heel spannend, ja. Ik ben blij dat ik hier ben. Maar als ik thuis voor de televisie zat, dan, als er een valpartij was, dan vloog ik helemaal rechtop. Want dan had ik het niet meer. Wouts oudere broer Jos was vol lof over de prestatie van de vakantieleirenner. Nou, ik denk dat hij het ontzettend goed heeft gedaan als je ziet waar hij van komt. 200 dagen in het ziektebed gelegen en nou weer hier staat en 27 staat, nou schitterend. Kippenvel voor jou? Ja, ik denk als je dadelijk bij de finish bent dat ik dan echt, dat denk ik wel dat ik een traantje moet laten. Ja. Want dan denk je ook weer terug aan de moeilijke tijd die hij gehad heeft. Ja, we hebben best lastige jaren en als je ziet hoe goed hij hier rijdt, dan denk je van nou, petje af. Ja, want de doelstelling was 20ste, maar ja, dat was wel erg hoog gesteld denk ik, of niet? Ja, ik vind altijd een doelstelling moet je altijd hoog stellen en ik denk als je 27ste bent en 170 man nog na jou komen, ik denk dat dat gewoon heel goed is. Jos Poels blikt vooruit op de avond die gaat komen. Ja, vanavond gaan we zijn al begonnen met het feestje, want hier zijn al verschillende mensen allemaal met een biertje in de handen en dat is al echt volop genieten. En ik denk vanavond, ja, dat wordt wel een goed feest. Wouts oudste broer Norbert, die vroeger zelf ook op de fiets zat, vindt de prestaties van zijn broer goed. Hij blikt nuchter terug. Het waren 3 hele mooie weken. Wout het mooi in de Pyreneeën, heeft de eerste mooie uitslagen gereden. In de Alpen heeft hij mooi op de Alpe vooruit gereden, hele mooie uitslagen en hartstikke mooi dat hij hier in Parijs is. Hij heeft heel constant gereden, eigenlijk alleen de waaieretappe, dat heeft hij een slag gemist toch? Ja, dat is misschien nog een puntje van aandacht, maar ondanks die waaieretappe denk ik dat hij hartstikke tevreden mag zijn. Met het gegeven dat hij vorig jaar zo gevallen is, dat hij nou hier in Parijs denkt dat hij kei trots mag zijn dat hij hier mag zijn nou. Een stukje emotie ook? Ja, emotie. Ik vind sport is ook emotie inderdaad en dat hoort er ook bij, maar ik vind het heel mooi. Ja, absoluut. Ja. Naast zijn moeder en broers stonden er meerdere familieleden bij de finish. Deze neef is tevreden, maar hij houdt Wout scherp. Op zich goed, dus we mogen blij zijn dat hij hem heeft uitgefietst en vorig jaar een hoger klassement rijden dan dit jaar. Maar ja, 28ste, na zo'n vervelend jaar. Dat klopt ja, maar het is, ik heb al eerder gezegd, hij mag dit jaar uitfietsen en dan volgend jaar gewoon voor het klassement gaan. Wouts nicht heeft veel respect voor zijn prestatie. Ik ben echt een fan van Wout? Ja, in hart en nieren. Ik vind het echt een helse karwei om hier in Parijs aan te komen. Die Tour is zo ontzettend zwaar. En ja, het is bijna onmenselijk dat mensen dat zo 3 weken volhouden. Het is echt, ongelooflijk. En volgend jaar een paar treetjes hoger? Laten we het maar eens even zo doen en laten we maar eens mooi weer een beetje helemaal terugkomen. Dit is bereikt. Marcel Kittel van Argos Shimano won de laatste rit. Moeder Wilhelmien vond het belangrijker dat haar zoon finishte. Ontzettend genoten. Je staat vooraan? Ja, ik zat helemaal vooraan. Ja. Dat is prachtig? Prachtig om te zien, ongelooflijk. Dat we dat mee mogen maken, ja. En opgelucht dat het er nu op zit? Ja, dat hij weer op zit en dat alles goed is gegaan, ja. En dan nog even wachten tot u die knuffel kunt geven, denk ik, of niet? Ja, maar ik denk vanavond dat het niet mogelijk is. Ik weet het niet. Wout was in Parijs niet aanspreekbaar.
Een dag later deed hij mee met het criterium in Boxmeer. Hij was blij met de aanwezigheid van zijn fanclub in Parijs. Ik heb ze niet helemaal zien staan, maar ze waren er gelukkig wel. En er was heel veel volk daar. En ja, het is een beetje moeilijk zoeken daar, maar ze waren er wel, dus dat was wel leuk. De renner is tevreden over zijn prestaties, maar is kritisch met het oog op de toekomst. Ja, die Pyreneeënrit. En dat was wel mooi. En Alpe d'Huez was natuurlijk heel mooi. Mont Ventoux, die rit was ook wel mooi, alleen wel afzien, maar ja, het ging wel goed allemaal. En was de Tour zoals je van tevoren hebt verwacht? Nou ja, ik heb wel een beetje op top 20 gemikt en dat is niet gelukt, maar voor de rest ja, wel oké. En volgend jaar beter? Volgend jaar beter, ja. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Het eerstvolgende journaal is er volgende week dinsdag weer. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is er kans op regen en met mogelijk een onweersbui wordt het een zwoele nacht. Overdag stijgt het kwik naar 29 graden. 'S Middags kan het langdurig gaan regenen. Ook hierbij is er kans op onweer. Er waait een zwakke noordwestelijke bries. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.